Het Sint-Antonius Abtgilde organiseerde zondag een jeugdgildedag. Op de Schuttersweide konden de schoolkinderen van Blitterswijk in diverse workshops kennismaken met de belangrijkste disciplines van het gilde. Wij hebben een jeugdcommissie opgericht in januari. En daar hebben we dus gekozen dat de jeugdleden, die hebben in maart een activiteit gehad. En wij hebben dus nu ook gekozen dat kinderen van de school, van hun eigen klas, kunnen kijken wat de jeugdleden allemaal bij het gilde kunnen doen. 24 kinderen zijn verdeeld in 4 groepen van 6. En de kinderen hebben 2 keer mogen schieten op een klos. Ze hebben 3 kwartier mogen oefenen met het vendelen. En ze hebben 3 kwartier mogen trommelen. En dat gaan we dadelijk demonstreren. Iedereen kan komen kijken van wat hun zoon vandaag geleerd heeft. En daarna komt ook nog onze eigen jeugdgilde. Die doen dadelijk ook nog een demonstratie waarbij de klaroenen, de drumband en de vendeliers dadelijk daar ook nog een steentje aan bijdraagt. Heb je verborgen talenten misschien gezien hier? Die zijn er altijd. Maar ik zeg altijd zo, met een verborgen talent, dat is fijn. Maar ik zeg, wie de jeugd heeft, heeft de toekomst. En iedereen is bij ons welkom en iedereen wordt ook echt gewoon gewaardeerd in hoe hij is. Het hoeft niet allemaal perfect te zijn. Maar jij zegt dat zo mooi de toekomst. Zit er dan ook een vervolg aan na vanmiddag? Of is het een eenmalig iets? Nou, misschien voor de kinderen die nog niet lid zijn, kan er een vervolg aan zitten. Maar voor ons, de jeugdleden, ik heb ze verschillende nagevraagd, die hebben dit ook geweldig gevonden. Dus ik denk dat onze missie nu al geslaagd is. En wat daaruit komt, ja, dat weet ik niet. Maar Oplo is ons dadelijk onze eerste gildedag weer. En dan hopen we met toch wel meer dan 70 gekostumeerde gildeleden aanwezig te zijn, waaronder 21 jeugdleden. Nogmaals, 21 jeugdleden. De volgende activiteiten van het gilde staan in het weekend van 10 juni gepland. Dan beginnen we 's zaterdags met het bierkruien. En bierkruien, ook geen één gilde die dit kent. Maar dan gaan we echt een vat bier uit Arsen, die brengen we hier even naar Blitterswijk. Dan worden we dus opgehaald hier in Blitterswijk door de resterende van het gilde. En dan drinken we dat hier op het gildeterrein. Drinken we dan ons natje dan ook weer. En 's morgens om 6 uur is het doodtrappen. En dan begint het koningsschieten. Dus, en dan wordt er weer gekeken wie wordt de nieuwe koning van ons gilde. Er werd al een klein voorproefje op het koningsschieten genomen. Na de demonstratie dan is er nog een vogel. En diegene die hem eraf schiet is dit jaar schoolschutter 2023. En de gelukkige die de vogel naar beneden wist te schieten was Mirte. Zij mocht een mooie beker mee naar huis nemen. Mirte, van harte gefeliciteerd.